De NV Energiebedrijven Suriname EBS heeft gisteren het project 1x24 uur elektrificatie Powaka en omgeving met de nodige ceremonie in gebruik genomen. Hiermee is het nieuwe onderstation van de EBS officieel in werking gesteld. Het onderstation kan Powaka en omgeving tot een straal van 25 kilometer van elektriciteit voorzien. 290 huishoudens uit de dorpen Powaka, Klein Powaka en Welgelegen genieten als eerste van deze 24 uren voorziening. De lichten van Powaka zijn letterlijk door president Desi Bouterse aangemaakt. Het staatshoofd heeft vanuit het onderstation Paranam de heer Putu het sein gegeven om de elektriciteitsvoorziening naar het dorp in te schakelen. Heer Putu, kunt u de schakelaar inschakelen zodat we de stroom in Powaka kunnen krijgen? Begrepen, meneer de president, we gaan de schakelaar richting het dorp Powaka inschakelen zodat de stroom daar komt. Go ahead. We gaan hier licht zien. Door dat. Ja, is al in. Oké. Ik kom hier voor aan de station Powaka. Hij roept u op. Hallo, hallo, Putu. Ja, het is er aan. Ja, het is er aan. Ik zie hoe groot de lucht is, want het is kerst. Oké, dan gaan we dit openmaken. Meneer de president, gefeliciteerd. Dan kunt u verder gaan met uw handelingen. Oké, begrepen. Begrepen. En die zou ik zeggen, Roger. President Desi Bouterse bij het inschakelen van de elektriciteitsvoorziening te Powaka. Regilio Dotson, minister van Natuurlijke Hulpbronnen, heeft na de ingebruikname het verzorgingsgebied dat viel onder de dienst elektriciteitsvoorziening overgedragen aan Rabin Parmisser, directeur van de EBS. Dotson noemde de ondertekening van de stukken voor de overdracht van het onderstation van NH naar de NV-EBS een historisch moment. Dat vandaag dus de administratieve overdracht plaatsvindt en dat de dienst elektrificatie verder zal helpen met de fysieke overdracht van dit station en alles eromheen. Regilio Dotson, minister van Natuurlijke Hulpbronnen, en Rabin Parmisser, directeur van de EBS bij de ingebruikname van het project 1x24 uur elektrificatie Powaka en omgeving.